Ja, goed, hou ik, die kan. Neem ik op, kom je ook aan. Alright. Terus sini yang ada merek tidak lekat. Jadi itu sektor. Ini apa ini? Ini apa bang unit apa? Unit apa? En dan, je kan niet op. En dan, we gaan niet Afrikanen. Kom. Het loopt allemaal nu op. Wil je niet vooruit rijden? Alsjeblieft. Dat allemaal niet achter je aangaan. Helemaal niet vallen. Ja, ga net omdraaien dan. Ja, als ons daar by die trap kom hè, dan sien ons spasie dat jy dan net kan inry net wat. We moeten een keer wacht, want die komt weer niet naar wat in het pad. Dat is zo niet. Jullie hebben het hier.